Het feest is weer begonnen bij de Jeugdvakantieweek. En met deze keer als thema de JVW Feestweek. En hoe begin je een feestje nou beter dan lekker te dansen? Hier beginnen we elke ochtend mee, zodat iedereen vrijdagavond de pasjes kent. Na het dansen gaan bij groep 1 en 2 de voetjes van de vloer. Zij gaan het dorp in om verschillende feestartikelen of feesten te vinden. Denk hierbij aan de staf van Sinterklaas, beschuit met muisjes, een bruidstaart, de bruiloft van koning Willem-Alexander en Maxima en nog veel meer. Zoveel nog dat ik leren moet. Het lijkt dichtbij, maar het is zover. Ik zie me zo als mensen mij zien. Ik weet alleen, er moet iets groters ook zijn. Ik wil het ook, ik wil het weten. Vertel me alles van die vreemden als ik. Hoe dat zit, ik wil het weten. Iets komt bekend voor aan die vreemden als ik. Elk gebaar, elke beweging van haar doet me iets. 'S Middags is het tijd voor de nieuwjaarsduik. Dit was een spelletjesmiddag in het dorp voor de C-groepen. Vanwege het slechte weer was het programma iets gewijzigd. Maar daar hield natuurlijk niet iedereen zich aan en er waren toch nog nieuwjaarsduiken. Weet jij hoe je een hoge toren kunt maken van veel te grote satéprikkers? Ik heb gehoord dat de hoogste toren 1,60 meter was, dus het kan wel. Het B-programma ging deze middag een feestje bouwen. Dit is net als andere jaren een hut bouwen, maar nu moesten ze een hut bouwen voor de kinderen uit het A-programma, zodat zij daar elke ochtend kunnen verzamelen.
woensdagochtend was er in Den Donk de Vlaamse kermis. In dit onderdeel zaten allerlei oude spelletjes. Lekker eenvoudig voor de allerkleinste. Er is niemand thuis gebleven. Daar heb je Hans met Bart en nee. Hier is de taartsnijdsel in zeven. Er is genoeg voor iedereen. Er hangen slingers in de kamer. En ook de tuin is mooi versierd. Van ons mag iedereen het weten. Hier wordt een reuzenfeest gevierd. Oh ja. Het is feest van. Er zijn zoveel lekkere dingen. En die zijn nog lang niet op. Wie wil er nog wat limonade? Mooi, chocolade. Maar ook voor de zeegroepen was er de Vlaamse kermis. Oorspronkelijk zou dit bij groep zijn. Maar niet iedereen was waterdicht. Dus werd het binnen in de sporthal gedaan. Deze middag bestond uit een estafette race. Of wedstrijden tegen elkaar. Kom maar zien. Een eenvoudig spel als spijkers slaan kan toch behoorlijk ingewikkeld zijn, als blijkt dat de hamer aan de onderkant open is. Na het ochtendspel was het tijd voor versier het maar. Een feest voor je smartphone. Ik hoor je denken, hoezo? Nou, in heel het dorp hingen verschillende QR-codes. Deze moest je scannen met je smartphone om zo de locatie van de volgende code te ontcijferen. Wat moeilijker is dan het lijkt. Tijdens het zoeken naar deze QR-codes moest je ook iets lekkers scoren voor 's avonds bij het kampvuur. Op sommige plekken moest je de QR-code verdienen door middel van een spelletje. En ook hier ging het natuurlijk weer regenen. Maar we zijn het gewend, we kunnen er voortaan tegen. Dinsdag gaat altijd door tot in de late uurtjes. In het avondprogramma wordt altijd wat gesmokkeld. Daarom was er een grote douanepost in het midden van het bos. Maar ook liepen er dit jaar douane rond in het bos. Extra moeilijk dus. Yes. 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 Y
Woensdag is het uitstapjesdag voor de A en B groepen. Dus C, bouw jij een feest. Maar voor je een echt feest kunt bouwen, moet je natuurlijk eerst versiering maken. Dus laten we eerst gaan knutselen voor het feest van vrijdag. Na het knutselen is het tijd voor een spetterende fuif. Het zeskamp is nog niet begonnen of er ligt al iemand in het water. Net als andere jaren bestaat het zeskamp uit heel veel water. It's funny how some distance makes everything seem small, and the fears that once controlled me can't get to me at all. It's time to see what I can do to test the limits and break through. No right, no wrong, no rules for me. Waar rook is Rick, maar deze keer was er rook omdat de waterbak voor het eerste jaar verwarmd werd. Dus nou was het niet zo erg om erin te vallen. Na een hoop gespetter begon het toch weer te regenen. De echte diehards gingen gewoon door. En de echte mietjes die schuilden in de tent of kwamen bij ons zitten. Nadat iedereen weer opgedroogd was, was het donderdagochtend tijd voor de jungle party. Hier moesten de B-groepen letters zoeken in de Pierenberg. Vrijdagochtend was er weer een alternatief programma. De allerkleinste gingen naar Fakibolo. Hier kon je in de zandbak spelen, op het springkussen, met hele grote Lego blokken aan de gang en nog veel meer.
Bij Roef zouden de Olympische Spelen worden gehouden. Dit zowel binnen als buiten. Denk daarbij aan judo, handbal, voetbal, zumba en het hamburgerspel. Na een lekker sportieve ochtend voor alle groepen waren ze klaar voor de markt. Nadat er een hoop spullen zijn verkocht, moest je snel naar huis een hapje eten om vervolgens mee te kunnen doen aan de finale. De finale bestaat uit een carnavalsoptocht en een disco. Tijdens deze disco worden de winnaars bekendgemaakt. Na de carnavalsoptocht was het tijd om het ingestudeerde dansje te laten zien aan alle ouders. Na afloop van het dansje was het tijd voor de disco en de bekendmaking van alle winnaars. Natuurlijk zijn alle deelnemers van de Jeugdvakantieweek winnaars, maar zij sprongen echt tussenuit. En dat zijn A5, B4 en C2. Ik kan zeggen dat het een geslaagde week was. Tot volgend jaar!